Ja, en dan waar. Oh, zo, ja. Niet dat niks van aantrekken, maar ik val op het toilet. Nee, maar iedereen moet het goed hoor. Dat is alweer een kal, hè. Attentie schutters hier voor het kios. Zo meteen komt die meneer met die donkere blonde haren. Dat is de voorzitter van het Zuiderlaatbestuur. Donkerblond en dan de broer. En u kunt bij hem kopen het historische boekje Historie, tradities van het Limburgse schutterswezen. Dus geven nog Luc Bolters voor maar €5. Dus als u behoefte heeft, dan komt ze meteen bij u langs. Algemeen, als ze er niet beginnen, zullen ze redelijk niet lopen. Attentie schutters, een vriendelijk verzoek zo meteen wordt het schootsveld vrijgegeven en dan worden de nummers 1 tot en met 28, die gaan als eerste de bondingssnelheid meten. Dus een beetje meewerken, de nummers 1 tot en met 28, die doen als eerste de bondingssnelheid meten. Oh, dat is volgens mij klopt dat wel. Dan kunnen die dadelijk op tijd beginnen met schieten. Ja, dat geeft wel allemaal weer heel gelicht, ja. Maar daar Langzame passtaling. Of een looppas, dat weet ook nooit. Ja, maar dan moeten we een minute loop doen. Volgend jaar denk ik niet stilstaan. Dus, raak je weer, en dan looppas. Nee, dat kan niet. Dus de loopt zo en dan doen ze langzaam pas voor de loop. En dan geven ze weer naar de grote pas. Dat mag. Zal ik niet Dan kunnen 2 bussen tegelijk opleggen, dus het kan snel. 3 schoten per schutter. Dus 3 schoten per bus, maar dat is goed. We beginnen met de nummers 1 tot en met 28 en daarna kan de rest aansluiten. We begroeten natuurlijk ook Franny van Lierop, secretaris van de OLS-federatie. Welkom. Attentie voor de schutterij Sint-Sebastiaan of Heerlijkheden.
en Sint-Jozef Zwijkense. Hier liggen nog 2 enveloppen van het OLS-feest voor u. Dus bij de schietbomen Sint-Jozef Zwijkhuizen en Sint-Sebastianus Heerlijkheide. Hier liggen 2 enveloppen van het OLS voor u. Dank u. Afdeling. Oh. Zet op. 2. Ja. 2. Maar als je het allemaal zo kocht, man. Dat is echt goed. Markeerspost. Mars. Vind ik altijd zo. Afdeling. Ho. Voorwaarts. Mars. 2 van over rechts. Mars. Reisomkeer. Mars. Tweemaal hoogte links. Is er bijna afgelopen, oma? Is er bijna afgelopen? Links uit de plank. Mars. Ik heb nog Rechts uit de een plank. Mars. Tweemaal hoogte rechts. Geen koers extra 60 hier zo. Maar dat is nog erger. Zo. Ja, zo moet het zijn. Maar ik heb ze weer gehoord. Dat is goed. Wat is zo? Hoogte links. Voorwaarts. Mars. Ja, dit var ju ungefär 3-4. Hoogte links.
vind het jammer. Ik vind het jammer. Dat vind ik wel goed zijn. Ik heb dus al een filmpje gezien van 2002. Nou, nog net. Weet je, schilderijen. Het is bijna alles hetzelfde als onze schilderij. En dan liet het mooie stuk op de boek. Dat is een enige verschil. Het heeft geen stuk als het toegekleurd. En de schilderij kun je niet kleppen op de boek. Nou, die lijkt wel heel veel op de schilderij van Buster. Alleen heeft hij andere dingen. Heeft hij alles hetzelfde, maar dan niet met die bollen. Weet je nog? Attentie schutters, hier voor het kiosk kunnen uitspelen. De beste marketingschop van optocht nummer 19 tot en met 33. Tevens beste sapeursgroep, inclusief jeugd van 1 tot en met 55. Ik herhaal de volgorde nogmaals. Mooiste generaal op de nummer 1 tot en met 55. Beste marketingschop op de nummer 19 tot en met 33. Beste sapeursgroep inclusief jeugd op de nummer 1 tot en met 55. Oh, maar dat kan ik ook zeker. Dan schrijven ze linksop en rechts een keer. Maar ik wist niet dat ze er stil zijn. Ik weet Ja. dat ze dat lopen altijd. Nogmaals voor de schutters die later zijn gekomen, de burgemeesters, de nummers van 1 tot en met 28. Die zijn nou de bondingsnelheid aan het meten. U krijgt dan uw schietkaart en u levert daar ook uw introductielijsten in. Dus van mij uitgezien rechts de laatste boom, bondingsnelheidsmeten en u krijgt dan ook de kaart. Ja, dat is toch klaar. Attentie, de beste sapeursgroep inclusief jeugd kunnen zich hier voor het kiosk opstaan. Dus graag voor het kiosk opstaan. Dus de beste sapeursgroep inclusief jeugd.
Ja, ik zou zeggen. Mas, ho, links. Ho. Ho, gewoon de bal. Maak, hoog de bal naar links. Hoog de bal links. Mas. Nee. Ik ken best sympathie, maar het is ook zo zeker en onzeker is gewoon kwam te laat. Of er is dat niet waar, of kan dat hoe dat gaat. Hoe is dat? Ja, dat is best. Ja, dat is wel een beetje. Ik zit ook alleen op de kwartier. Ik zit gewoon in. Ja, het zou er eigenlijk van op zo'n kiek als dit Dat heeft zich allemaal zelf geleerd. Dat wel. Ik denk Dat is wel eerst. weer schat. Ja, dat is wel.